in het hotel. Pepe heeft geboekt in Hotel Maritiem voor een week. En Hotel Maritiem is fantastisch. Tenminste, voor wat onze Gouden Regenstraatbewoners gewend zijn. Welkom in Hotel Maritiem. We zijn er trots op u als gasten te mogen ontvangen. U krijgt zo meteen de sleutel van uw kamer. We hopen dat u een prettig verblijf heeft hebben in ons hotel. Het ontbijtbuffet is 's ochtends van 8 tot 10, maar ik wil wel voorzien om een beetje op tijd aanwezig te zijn. Dank u. Wat nou een beetje op tijd? Eerst moet ik even lekker uitslapen. Precies, ik ga niet om 8 uur ontbijten, terwijl om 8:15 ook moet komen. Ik ben wel benieuwd wat we te eten krijgen. Is hier ook een fitnessruimte? Mensen, ik stel voor dat we gaan installeren. Jullie hebben de avond nog vrij, morgen gaan we er tegenaan. Even op internet kijken of het morgen mooi weer wordt. Het zal niet gaan, mensen. Morgen stort ons op de kust. Kunnen soorten heb ik alle internetaansluitingen laten blokkeren. We gaan ons niet laten afleiden door de bekende innerlijke en externe factoren. Charla? Bekende innerlijke externe factoren zijn internet, televisie, telefoon, radio, kranten en andere media, huisdieren en kinderen. De kinderen zijn in dit geval doorheen geglipt. Maar de rest is dus de komende dagen taboe. Ik wil voor vanavond 12 uur alle mobiele telefoons ingeleverd hebben. Heel goed, we zijn nu voor onze rust tenslotte. Ja, nou ja. Zeg nog even iets aan die hostesvragen. Gewoon het algemeen dingetjes. Waar zou we zitten? Ja, en zou zo'n koffieles staan?